Bij Burgum wordt zocht naar oude bommen uit de Tweede Wereldoorlog op het plak dit het aquaduct van de Centrale As komen mat. Dat is aan de zuidkant van het dorp bij het PM-kanaal. Bij vooronderzoek binnen 24 aanneemde vertochte objecten vonden. Die worden nog stik voor stik nijroen en opgroeven. Wetterbedrijf Vitens wil meer aandacht voor de risico's van de winning van schaliegas. Vitens en TNO doen het onderzoek. Onder een grutpad van de Frieske wetterwinggebieden zit ik schaliegas, oude Holtpeer, Noord-Burgum en Gariep. Toeristen hebben verliezen hier 50 miljoen meer uit in Friesland als het jaar daarvoor, had Stenden University uitzocht. Totale inkomsten uit het toerisme in de provincie binnen 1 miljard. Vooral hotels en botenverhuur dienen het goed. De groepsaccommodaties wat minder. Op 26 juli wordt het onderzoek gepresenteerd naar de gang van zaken bij SC Heerenveen. Linse Koopmans en Jos Vaassen, de beide onderzoekers, hebben burgemeester Van der Zwam melden dat het voorspoedig verrint. Ze praten met alle belutsenen over de conflicten en de onrust in de organisatie van de club. Joen en vannacht droeg, bewolkt en het wordt 11 graden. Morgen een soort bewolking, maar uit een trogzinnen en 18 graden. De wind is matig en on zee krachtig.